Goedenavond. Gaat u met ons mee naar een tropisch land waar Nederlanders alle hoge functies in handen hadden? Waar een Hindoestaanse vrouw niet zomaar met een witte man kon trouwen en waar neergekeken werd op bosnegers. Vanavond deel 1 van een tweeluik over het verdwenen Suriname van voor de onafhankelijkheid. November 1975, nu 40 jaar geleden. Een feest zonder wanklank. In een land dat als kolonie al de hele eeuw weldadig gemoedelijk was geweest. Veel zang en dans, weinig strijd. En waar had je ook over moeten vechten? Suriname mocht in oppervlakte 4 keer Nederland zijn. Verdiend werd er niet veel. En ons koloniaal bestuur verzoende zich daarmee. Een wingewest, dat zou het nooit worden. We mochten blij zijn als het geen schadepost meer was. En bovendien vechten, niemand kon echt claimen dat het land van hem was. Op wat Indianen na was iedereen import. In vooral de 18e eeuw waren de Afrikaanse slaven gekomen, de Creolen. In de eeuw daarna waren gevluchte slaven diep de binnenlanden ingetrokken, de Marons, de bosnegers. En na het einde van de slavernij in de 19e eeuw was nieuwe aanwas ingehaald uit India, de Hindoestanen. En dan had je Chinezen en Javanen en nog heel veel meer. Een smeltkroes was het. Een multiculturele samenleving. Onder leiding van de Nederlanders met hun Nederlandse kroon. Het is een boeiend en kleurrijk schouwspel als de Surinaamse vrouwen in hun bonte klederdracht onze prinses toejuichen. Boje, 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 mambo. Loop de windje, boebie mangro. Loop in de bak. La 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 la. Die Nederlanders waren de machthebbers, waren koloniale machthebbers. Hè. Zij hadden de belangrijke posities. Toen ik jong was, zij hadden de belangrijkste posities in het land. Hè. President van het Hof van Justitie, districtscommissarissen, doktoren, ga maar door. Dus hoge ambtenaren, directeuren van bedrijven, die waren allemaal Nederlanders. Hè. Ik ben in Paramaribo geboren, in Slans Hospitaal. Toen woonde ik in Fremangrom, dat is achterbuurt, gewoon volksbuurt kun je zeggen. Met een play op het erf en misschien een kleine bedoeling. Het was wat ze noemen sappelen geblazen. Achter de aan de straat gelegen huizen liggen de zogenaamde erven, vervallen krotten waar het grootste deel van de bevolking onder de ongunstigste omstandigheden leeft. Gezinnen tot 13 personen wonen in een enkele kamer. Paramaribo was een armoedige stad. Veel ezelkarren. En een auto was een bezienswaardigheid. En als je een fiets had, was je rijk. De straten waren niet geasfalteerd, stoffige straten. Hè? En natuurlijk in Paramaribo, als je daar zou lopen, je moest je schoenen elke keer weer schoonmaken, want die zaten altijd vol stof. En als het regende, dan waren ze ook smerig. Mijn moeder was wasvrouw en mijn vader was winkelier, maar die liet het afweten. Dus het was voornamelijk mijn moeder die mij opvoedde. Toen ik op school ging, moest ik de was ophalen en de was brengen. Dat was mijn taak. En later heb ik ook nog kranten verkocht en zo. Dus soms vond je een beetje verlegen hè, als je je kameraden van school tegenkomt en dan loop je met de krant te leuren. Dat was niet zo'n prettige ervaring.
Ik ben geboren op het dorp Ganzé. En het dorp is toen het grootste dorp geweest uit het Sarmakaanse gebied. En dat dorp ligt nu op de bodem van het Van Blommestein stuwmeer. Overal waar we hier kijken was oerwoud, waarin apen rondzweven. En deze eilanden zijn allemaal toppen geweest van heuvels. En nu zijn het eilandjes geworden waar je zo uit de boot kan springen. En door het stijgen van het water zijn de bomen dood gegaan. Toen ik voor het eerst op het meer kwam en zag het sterven van de bomen, het heffen van hun takken de lucht in en de vraag stellen, jij wordt gered en ik dan, hoorde ik de bomen zeggen. Ik kon geen antwoord geven en alleen maar tranen laten zien, want ik kon ze niet redden. In het dorp Ganzé woonden iets meer dan 1500 mensen. Jongens, meisjes, mannen, vrouwen. De eigen geschiedenis leerde je van de overleveringen van de volwassenen. Die dan verhalen vertelden van de vlucht uit de plantages. Dus eigenlijk moet ik niet praten over de vlucht uit de plantages, maar het nemen van de vrijheid. Want het was niet niks om de plantage te verlaten. Want je wist niet waar je naartoe ging. Het getuigt van het hebben van moed en het maken van een keuze. Een keuze voor vrijheid tegenover het leven als slaaf op de plantage. Waarbij je geen vrijheid hebt, waarbij je zweepslagen kon krijgen en nog meer van dat soort vormen van lijden. Maar vooral de vernedering die daarmee verbonden was. Ik ben geboren op de plantage Peperpot in december 1930 aan de Suriname-rivier, ietsje stroomop van Paramaribo. Mijn grootvader is ergens in 1895 of zo naar Suriname gegaan en die zijn toen op Peperpot terechtgekomen. Mijn vader was daar de baas, de directeur. En we hadden op de plantage koffie, cacao en ook sinaasappels. Wij hadden in de goede tijd geloof ik 400 man. Ja. In mijn grootvaders tijd waren het de mensen uit India, hè? Hindoestanen. Was u zich in die tijd eigenlijk bewust dat u anders was dan de meeste bewoners van het land? Dat u Hollander was? Nee, dat heb ik nooit eigenlijk. Pas later, toen ik in Nederland kwam, toen dacht ik, hé, allemaal van die witjes hieromheen. We hadden geen echte familie daar, hè? Dus ja, van de plantage Jachtlust. En dat was oom Tit en tante Ella. Ja, die waren dus, ja, die noemden we zo. Hadden jullie ook telefoon? Ja, die telefoon, dat was in die tijd nog heel erg primitief. Het was zo'n ding met een bel en dan kreeg je de telefonist op Nieuw-Amsterdam. Dat was meneer Dunker. En dan zei ik tegen meneer Dunker, mag ik tante Ella? Ja, dan kreeg je tante Ella. Waren geen nummers of zo. En hij kende iedereen ook bij die namen. En dan belde hij soms op naar mijn moeder, of naar Peperpot, en dan kreeg hij mijn moeder aan de telefoon. En dan zegt hij, mevrouw Jansen, weet u wel dat tante Betsy jarig is vandaag? Want tante Ella heeft al gebeld en tante Net heeft ook al gebeld. Zal ik u maar meteen doorverbinden? Ik
Ik ben geboren in district Saramacca, plaats Calcutta. Dus bijna 90% Hindustanen. Ze hadden hun eigen groenten, rijst, kippen, geiten, koeien, alles. Ze waren landbouwers. Mijn vader was een pandit, een priester. En hij kwam uit India. Ik was 12 jaar oud. En ik moest om 7 uur in mijn bed liggen. En het doet er niet toe hoeveel mensen bij mijn vader waren. Maar dan moet ik hardop bidden, dat hij hoort dat ik aan het bidden ben. Tumewa matas, chapita tumewa bandhus, chasakha tumewa vidya dravinang tumewa sarvang mama deva deva. Ik heb vroeger halters geteld. Ik heb geschoten in de schietclub. Ik heb 13 medailles. Ik heb getennist. Toen ik de eerste keer op de tennisbaan ging met een korte broek, dat was een collega van mijn vader, die ook een pandit was. En die zei, hoe kan jij op de baan met een korte broek gaan rennen? Nou, ik keek hem aan en ik had respect voor hem. En ik zeg, ja, maar ik mag niet anders dragen hier dan dit. Ja, dan moet je die sport laten. Maar ik heb het niet gelaten, ik heb het volgehouden. Ik heb een hele leuke lieve man gehad. Hij was een Nederlander, geboren in Indonesië. Zijn vader was een consul in Indonesië. Nou, en ik heb 42 jaar met hem geleefd. Mijn man was districtscommissaris van Nikeri. En hij zegt tegen mij, vandaag ga ik je mijn geheim verklappen. Hij is me komen opzoeken. Hij zegt, ik heb altijd van je gehouden. Maar ik heb niets laten merken, maar ik wil met je trouwen. Hij zei, is goed, maar ik ga eerst mijn tante en mijn oom vragen. En ik ging met mijn man en ik, gingen we daar om kennis te maken en te zeggen. Maar toen mijn oom hoorde dat ik met een Nederland ging trouwen, hij kwam met een jachtgeweer op me af. En hij zegt, wat is dat? Hoe kan je met een bakra gaan trouwen? Jij bent een Hindustaanse, een dochter van een priester. Hoe durf je dat? Nou, eerlijk gezegd, we zijn weggerend vandaar. We zijn weggegaan. En toen we terugkwamen, en hij zegt, ik kom je thuis opzoeken. Toen ben ik voor 3 weken naar Guyana gevlucht. Omdat u zo bang was? Ja, ik ben naar Guyana gegaan en hier heeft mijn man alles geregeld. Na 3 weken kom ik terug, dan zijn we direct gaan trouwen. Nog een ander mensenras bewoont het oerwoud. Het zijn de bosnegers, afstammelingen van eertijds gevluchte negerslaven. In een nederzetting die sterk overeenkomt met een Afrikaans negerdorp, verrichten ze hun dagelijkse bezigheden. Dagreizen van hun dorpen verwijderd liggen de kostgronden, hun akkers, die op het oerwoud veroverd moeten worden. Sommige bosnegers vinden in het oerwoud nog andere middelen van bestaan. Zij tappen de zogenaamde balata, wat balata-blieden genoemd wordt. Mijn vader verdiende geld door balata te blieden. Dat wil zeggen het tappen van natuurrubber. Dat deed hij een paar maanden in het jaar. En voor de rest van het jaar zorgde hij voor dat het planten goed verliep. Vader moest zorgen voor het openkappen van een stuk oerwoud. Zodat het kaal werd om beplant te kunnen worden. En mijn moeder, die zorgde dus voor de beplanting. Dat rubber werd verkocht in Paramaribo en op die manier kwam je dan aan geld om de producten aan te schaffen die je op je dorp niet kon krijgen. Over de rivieren varen de bosnegers naar de stad. Als ze in Paramaribo komen, nemen ze hun intrek in het logeergebouw. Als je naar Paramaribo ging, dan zag je daar natuurlijk ook andere mensen. Die ook afstammelingen waren van slaven. En dat er een verschil was, ja, dat maakte je natuurlijk ook wel mee. Je bent duidelijk een vreemdeling, want je had vreemde
kleding en je sprak een vreemde taal. Misschien liep je op een heel andere wijze, zonder schoenen of wat dan ook. Die verschillen waren er. Dat waren bosnegers. Die kwamen natuurlijk niet zoals wij gekleed waren, maar met omslagdoek en zo. Die herken je ook meteen als ze er waren? Ja, ze zijn zwart. Ze zijn gewoon zwart. En ze kleden zich op een bepaalde manier, dus je herkent ze direct natuurlijk. In Paramaribo heerste, lijkt ik, de gedachte dat mensen die uit het binnenland kwamen eigenlijk niet veel voorstelden. Het waren achterlijke mensen. Ja, men noemde je of bosneger of Djuka. Djuka? Ja. Wat betekent dat? En Joden, die zijn in het Senantongen, Dju. Ontlasting is Ka. Dus je bent de drager van de ontlasting van de toen hoogst gestelde mensen in het land. Het is een bijnaam voor mensen waarop men neerzag. In het 10-jarenplan voor Suriname zijn enige miljoenen guldens uitgetrokken voor het onderwijs. Er is nog een groot tekort aan scholen. De bestaande lokaliteiten zijn dikwijls niet meer dan overvolle, primitieve gebouwtjes. In slechts enkele bosnegerdorpen ontvangen de kinderen onderwijs, dat door missie en zending wordt gegeven. Ganzé was een dorp waar prachtig gezongen werd, kerkelijke muziek. Want het is het allereerste dorp dat volledig christelijk is geweest. En alle kinderen die daar op school zijn geweest, die leerden vierstemmig zingen. Vanaf de 4e klas tot de 6e klas. Wat voor taal sprak u thuis? Is Armakaans natuurlijk. Dat is mijn moedertaal. En dat is de taal die in het dorp gesproken werd. En op school? Op school Nederlands. Dat is altijd een groot probleem geweest. Want er was niemand die jou het Nederlands thuis bijbracht. Als je op school zat, werd van je verwacht dat je Nederlands sprak en dat je onderwijs kreeg in het Nederlands. Senantongen was op een gegeven moment verboden. Althans op school, je mocht het niet spreken. Omdat Nederland het beleid was om Suriname een modelkolonie te maken wat Nederlands betreft. Nederlands heeft meer status dan het Senantongen, dat is zo. Mensen die niet zo goed Nederlands spraken en nog steeds niet goed spreken, die worden een beetje voor dom versleten. Hè? Nee, maar je hebt een uitdrukking, je hebt zwarte mensen in Suriname gehad. En die konden uitstekend Nederlands spreken. En dan zeggen, dat is een fijne neger, hè. Want hij kon goed Nederlands spreken. De kinderen hebben er dezelfde boekjes als in ons land. Ze moeten leren over onze graafschappen en hertogdommen, over de hunnebedden. Ze moeten kunnen zeggen wie de Elfstedentocht won in 1954... en hoe een schip van Grijpskerk door het Hoendiep naar Delfzijl komt. We kregen lessen Nederlandse taal, adreskunde, rekenen. En we wisten wel dat de kolonie van Nederland was. En we waren blij als de koningin of de prinses hier kwamen. Dan gingen we met onze rood-wit-blauw vlaggen wapperen en zingend oranje boven. Levende koningin. En ik heb nog tot laat in Suriname van die kindertjes horen opzeggen. De reden komt bij Lobit in ons land. Ja, dan kijk je een beetje. Kijken ze daar met totaal blank tegenaan. Want ze hebben daar geen idee van wat dat betekent. Je kan ze net zo goed Latijn leren. Ik moest ook leren op school dat de spoorlijn tussen Hogeveen en ding was Hogeveen. Dit, dat, zo. Ja, dat leerde je dan uit je hoofd, maar het zei je verder niks. Mensen van mijn generatie weten meer van de Nederlandse geschiedenis af dan de gemiddelde Nederlander, hoor. En wat adreskunde betreft ook. We kennen alle veenkoloniën in Groningen en we kennen uit het hoofd. Leerde je ook iets over Suriname? Heel weinig. Ik heb later, toen ik op Mongo zat, kreeg ik het geschiedenisboekje van mijn dochter in handen. Van het lagere schooltje daar. En daar stond over... Suriname werd oorspronkelijk bewoond door Indianen. Dat waren heel onbeschaafde mensen. Nou, dat vond ik wel zo erg.
bij de geologische mijnbouwkundige dienst terecht. En die had opdracht om dus een geologische kaart te maken van Suriname, van het binnenland. Ik maakte, geloof ik, 220 dagen per jaar zat ik dus in het oerwoud. Er waren Indianen bij, er waren Creolen bij en bosnegers. Maar het interessantste heb ik altijd gevonden om met die mensen in dat bos dus te werken. Want je zat dus 's avonds met z'n allen in datzelfde kampje. Als het regentijd was of als het koud was, dan maakte je een vuurtje. En dan kwamen verschillende mensen dus daarbij zitten. En dan leerde je ze dus kennen. Dan vertelden ze hun verhalen. Dan voelde ik me ineens thuis. Ik ben thuis. En ik weet ook dat we hebben een keer een kamp gehad. Het was ook nog kamp 13. En daar hoorden we een klopgeest 's nachts. Ik heb het dus ook gehoord, die nacht. En dan hoor je het daar en dan hoor je hier. Zodra het licht uitging, dan begon dat ding. Ik zei, weet je wat, als we morgenavond dat ding horen, ik neem mijn houwer en mijn flashlight en dan rennen we erop af. En ik hoorde een van die bosnegers zeggen, ba, oeiere samere. Toen horen jullie wat ik hoor? Ja, dan kwam dat ding. Dus we hebben het dichtbij laten komen en ik maakte mijn flashlight en uit mijn hand, maar tjap, rondgeschenen. Het hield dus op met kloppen. Niks, we hebben nooit iets gezien. We zijn op het Blommensteen-stuwmeer of Brokopondo-stuwmeer. Dit meer is, om het te vergelijken met Nederland, is iets groter dan de provincie Utrecht. Dit zijn de restanten van de bomen van het grote dichte oerwoud van Suriname. Ganzé, als we dat gaan omschrijven, dan zijn we dagen bezig. Het is een schitterend dorp geweest. Ik denk er nog steeds aan en dan krijg ik bijna tranen in mijn ogen ervan. En dat dorp ligt nu op de bodem van het Van Blommensteen-stuwmeer. De uitvoering van het zogenaamde Brokopondo-plan staat op het punt te beginnen. Het zal van zeer ingrijpende betekenis zijn voor een uitgestrekt gebied ten zuiden van de hoofdstad Paramaribo. Het voornaamste onderdeel wordt een 1400 meter lange en 50 meter hoge stuwdam. De beslissing is in Paramaribo genomen. En bij het nemen van die beslissing kent men de mensen in het binnenland dan niet. Die worden er niet in gekend. De Apinti-trom riep de dorpshoofden bijeen voor een zogenaamde kroetoe, waarop 80 gezagsdragers uit alle dorpen met hun eigen krukjes verschenen. Via een machtige tolk legde de Surinaamse minister-president, de heer Emanuels, aan de kapiteins en bastiaans uit hoe hun dorpen verplaatst zullen moeten worden door de aanleg van het Brokopondo-stuwmeer, dat een onderdeel is van het grote ontwikkelingsplan. In de eerste plaats ongeloof. Hoe kan je een meer aanleggen dat zo groot is dat je dorp onder water raakt? Het is eigenlijk een soort streek van de mensen uit het noorden. Die zijn eigenlijk ergens mee bezig. Daar moet je goed voor uitkijken. Die werden eigenlijk beschouwd als wat koppige figuren die niet wilden meewerken aan de poging tot het brengen van ontwikkeling in de achtergestelde samenleving die zij vormden. Er was een houding van, jullie zullen wel zien dat je weggaat. Het is eigenlijk onverstandig van jou om je er tegen te verzetten. Het was deze dagen feest in Afro-Baka, omdat het moment was aangebroken waarop de dam zou worden doorgegraven die het water van de Suriname-rivier
tijdens de bouw van de stuwdam om de bouwput heen had geleid. Het water zal tot in 1965 langs de stuwdam omhoog klimmen en zich dan door drukbuizen in de dam 40 meter naar omlaag storten om zo de waterkrachtcentrale te voeden. Zo'n stuwdam verandert veel. Dat zal in Suriname ook het geval zijn. Maar de economie van het land zal door deze krachtcentrale en de industrie die erdoor ontstaat zeker een sprong vooruit maken. Die werkelijkheid begon steeds meer vorm te krijgen nadat de dam al gebouwd was. En de stroom van het water naar het noorden tegengehouden werd. En toen werd het duidelijk dat het werkelijk zou gaan gebeuren. Je moest natuurlijk de problemen die je hebt voorleggen aan de allerhoogste in de wereld. En dat deed men dan ook, maar dat hield het water niet tegen. Oh, dat is Ganzé. Daar heb ik herinnering aan, ik ben er zelf bij geweest. De sfeer was heel droevig en triest. Je liet je dorp, de woonplek, de plek waarin je speelde als kind, dat liet je achter en je wist dat je er nooit meer terecht zou komen. Een ander aspect daarvan was dat mensen die begraven lagen in het dorp, die kon je niet meenemen. En vooral de laatste begrafenissen die men daar heeft meegemaakt, dat heeft best wel wat tranen opgewekt bij mensen. En het was een hele treurige zaak. En ja, uiteindelijk moet men erkennen dat de situatie was. Liggen de familieleden begraven van u? Ja, mijn moeder is een jaar daarvoor begraven in dat oude dorp. Een van de grootste wensen die ik nu zou hebben, is met mijn zoon en kleinkinderen te gaan naar de plek waar ik als kind heb gespeeld. Het verleden onder water. Overspoeld door de nieuwe wereld van een stuwdam en een krachtcentrale. Het geweld van de moderniteit. En ondertussen, dat is toch opmerkelijk, zo weinig geweld tussen Surinamers onderling. Zo weinig opstandigheid en roep om onafhankelijkheid. Met dank misschien toch aan het koloniaal bestuur dat evenwicht bewaarde tussen de bevolkingsgroepen en ze alle ruimte gaf om los van elkaar te leven. Op hun eigen manier, met hun eigen geloven en gewoonten. Een Nederlands trekje overgebracht naar de tropen. Suriname draaide als verzuilde samenleving. Dit was Andere Tijden. Terug naar de Onze volgende week. Hoe het verder ging in Suriname. Hoe die vreedzame verzuiling afbrokkelde in de aanloop naar de schijnbaar toch zo feestelijke onafhankelijkheid van 1975. Creolen en Hindustanen vochten met elkaar. Het was echt hard tegen hard.